Hoi, dit is Colette van Intuïtief Inzicht. Ik ga de september reading doen voor de Ram. Hallo Ram. Ik ga beginnen met een Osho Zen Tarot kaart. Ik schud ze ook altijd vooraf en tussen de readings door. Ram, september. Wat is er voor september? Ram. September. Welke week? Eerste week, tweede week, derde week, vierde week, ergens in september. Tijd is vloeibaar. Ram, ram. Ram. Kijk eens, daar is die. Ik ben heel benieuwd. De Master. Ben je 34? Of misschien 43? Het hoeft niet. De Master. Ik ben heel benieuwd. Bij Zen is de meester geen meester over anderen, maar meester over zichzelf. Ieder gebaar en ieder woord van hem zijn een afspiegeling van zijn verlichte staat. Hij heeft geen eigen doelstellingen, geen verlangen dat iets anders zou moeten zijn dan het is. Zijn discipelen verzamelen zich niet om hem heen, om hem te volgen, maar om zijn aanwezigheid te drinken en zich te laten inspireren door zijn voorbeeld. In zijn ogen vinden de weerspiegeling van hun eigen waarheid en in... Ik ga eventjes het licht verder aandoen, want ik merk dat ik het gewoon slecht kan lezen. Even zo. Dat is beter. Sorry Ram, we gaan gewoon door. De meester verwelkomt de discipelen niet omdat hij ze wil leiden, maar omdat hij zoveel te geven heeft. Samen creëren ze een energieveld dat ieder uniek individu helpt zijn of haar eigen licht te vinden. Als je zo'n meester kunt vinden, ben je gezegend. Als je dat niet kunt, blijf dan zoeken. Leer van de leraren en de pseudomeesters en trek verder. Voorbij de mind bevindt zich een waarheid die intrinsiek is, die je niet door de buitenwereld is gegeven en die geen idee is. Tot op heden is het geen experiment gelukt een centrum in de hersenen te vinden waar gewaarzijn plaatsvindt. Het hele werk van meditatie bestaat daarin. Je bewust te maken van alles wat mind is en je identificatie daarmee dan los te maken. Dat losmaken is de grootste revolutie die een mens kan beleven. Nu kun je handelen vanuit dat waaraan je meer plezier beleeft, wat je vervult, wat je voldoening geeft, wat je leven een kunstwerk maakt, schoonheid. Maar dit is alleen mogelijk als de meester in je is ontwaakt. Nu is die meester nog in diepe slaap en de mind, de bediende, speelt de rol van zijn meester. Van de meester. En de bediende is niet eens jouw bediende. De bediende is in dienst van de buitenwereld en volgt de buitenwereld en zijn geboden. Als jouw gewaarzijn een vlam is geworden, verbrandt het de hele slavernij die de mind heeft veroorzaakt. Er bestaat geen groter gevoel van geluk dan vrijheid, dan meester te zijn over je eigen bestemming. Wauw! Nou, het gaat heel diep. Het is een prachtige wijsheid. Ik wil de tea leaves voor de Ram. Nou Ram, de master, ik ben heel erg benieuwd of je heel erg in je hoofd zit. Of dat je de meester over jezelf bent in je, in het, hoe zal ik het zeggen, in je innerlijke wijsheid. Dat je het ego regelmatig kan verslaan.
Ja, het lijkt wel een verlichte persoon, ook als je hem hier op de kaart ziet. Ik ben heel erg benieuwd, Ram. Wat willen de tea leaves zeggen? Schoon. Ja, we hadden het net over schoonheid in de Osho Zen Tarot wijsheid van de master. Maar hier ligt ook iets met schoon, schoonmaken, opnieuw beginnen. Nieuwe houding, nieuwe attitude, nieuwe manier van denken. Dat is wat hier ligt. Kan ook zijn dat er hier een ram is die letterlijk een nieuw huis gaat bewonen. Ik ben heel erg benieuwd. Het heeft met schoonmaken te maken, deze reading voor de ram. Althans, dit stukje. Deze moet eruit en deze valt om. Ik ben heel benieuwd. Ik wil er nog eentje. Eén tili voor de ram. Eén tili voor de ram. Misschien ben je schoon schip aan het maken. We gaan het zien. Hoep, deze moet eruit. Spiritueel, je bent aan het groeien. Dat is ook wat er eigenlijk in die Osho Zen wordt uitgelegd. Je bent aan het groeien, je bent aan het wakker worden. Het gaat hier om een ram die aan het wakker worden is. Fantastisch. Ik ben zo benieuwd. Kijk nou. Deze kaart geeft aan dat er hier een ram is die in een nieuwe ervaring wil. En het kan zomaar zijn dat je uit je comfortzone gaat stappen. Het is ongelooflijk. Deze kaart bij deze kaart en deze kaart. Er komt van alles op je af, ram. Je bent zo ongelooflijk uit je comfortzone aan het gaan. Je gaat een nieuwe ervaring opdoen. En het kan heel goed dat je dat zelf helemaal nog niet bewust van bent. Of dat je juist wel bewust bent en zelf die stap gaat zetten. Ik heb het gevoel dat het vanzelf gaat. Je komt in een nieuwe fase. Je komt in iets nieuws. September is een maand waarin je. Kijk, als ik ook kijk naar deze kaart, hè, met al die bomen. Ik heb het gevoel dat er hier een ram is die in de afgelopen periode best wel chaotisch in gedachten was van wat zal ik gaan doen? Waar sta ik nu? Ik heb te veel op mijn bordje, maar wat vind ik nou eigenlijk belangrijk? Ik doe van alles. Ik doe maar wat. Ik doe maar wat in de zin van er is geen focus. Ik doe van allerlei dingen, maar het bevredigt me niet. Het voldoet niet. Het lijkt wel alsof je eventjes, je bent niet de weg kwijt, maar je gedachten wijzen naar zoveel kanten. Dat je eigenlijk het spoor een beetje bijster bent over van ja, maar wat gaan we nu echt doen? Waar ga ik nu echt voor? Maar je gaat met een stap in iets nieuws, een nieuwe ervaring. Die ervaring, die nieuwe stap kun je ook zetten omdat je dichter bij jezelf aan het komen bent. Het lijkt wel een soort grens die je voor jezelf hebt getrokken. Dat is wat ik voel. Van en nou is het afgelopen met we doen maar wat. We gaan nu eens voor het echie. En dat kan heel goed zijn dat dat te maken heeft met liefde. Het kan in werk zijn. Het kan ook in liefde zijn. Dat je een beetje maar wat aan het doen bent. Het is niet wat. Het is nog appels, het is nog peren. En daar bedoel ik mee. Het blijft altijd een beetje hangen op een bepaald niveau. Er wordt niet echt gebouwd, er is geen verdieping. Het is altijd een beetje oppervlakkig. Een beetje, ach, het is niet naar en het is ook niet, het is niet vervelend, maar echt super is het ook niet. Het is een beetje ja, het is van alles wat, maar eigenlijk ook weer niks. Dat is wat ik hier erg voel. En dat heeft ook te maken met die verstrikking die dit plaatje weergeeft van september. Wat hebben we hier? You will be taken care of in difficult times. Er wordt voor je gezorgd in moeilijke tijden. Dat is wel heel erg fijn. Het kan zijn dat er iemand achter jou staat als je een nieuw experiment aangaat. Misschien doe je het wel samen met iemand. Het kan een liefdespartner zijn waarmee je het experiment dat hier bedoeld wordt, dat je in het huwelijk gaat treden. Maar het kan ook zijn dat je met een zakenpartner iets gaat opzetten. Je bent in ieder geval
Ja, ik voel nu ook gewoon koud water. Koud watervrees, maar ook iemand die eigenlijk heel voorzichtig met een teen aan het voelen is in het water van, kan ik nou helemaal doorgaan in het water of moet ik me terugtrekken? Je bent aan het aftasten, maar je kan niet terug, lieve Ram, want er is spirituele liefde voor jezelf, maar ook van hogerhand. Het zou me niks verbazen als er een kaart uitkomt met een engel, dat je wordt beschermd of te vieren. Maar je bent schoon schip aan het maken. En dat een stukje onbewust en een stukje bewust. Maar je kunt niet terug. De geest is uit de fles. Ja. Je wordt wel, ja, hier staat you will be taken care of in difficult times. Dus er ligt hier wel degelijk een, ik wou bijna zeggen, een toverstaf. Maar er is bescherming voor de sprong die je gaat maken. Je gaat vooruitgang boeken. Met name voor jezelf. Maar doordat je zelf in een andere fase terechtkomt, je verandert. Misschien ga je ook wel ja, iets doen met je uiterlijk. Of dat je totaal ergens anders gaat wonen. Want het huis ligt hier wel. Alhoewel ik het heel erg duid op nieuw voor jezelf, in jezelf. Maar het kan ook een nieuw huis zijn en dat jouw nieuwe stap is, dat kan. Een nieuwe stap in wonen, nieuwe stap in liefde, nieuwe stap in werk. Je gaat iets doen wat een uitdaging is en je kan dat. Hoe moet ik het zeggen? Je wordt er naartoe gedreven omdat je aan het ontwaken bent. Je bent verder aan het komen. Het kan heel goed zijn dat je gewoon het licht ziet. Het licht voor jezelf van ja, maar wacht eens even. Dat had ik al veel eerder moeten doen. Maar ik heb dat nooit zo gezien. Ik voel ook een ram hier die anders gaat denken. Het lijkt wel alsof je anders gaat kijken naar dingen. En dat kon je niet eerder. Dat is nu, dat is op dit moment, dat is op het moment dat je daar klaar voor bent. Je kunt nooit handelen naar morgen, want morgen heb je weer andere kennis. Je kunt alleen maar handelen naar wat je tot en met nu weet. Je kunt niet eerder zijn dan dat. Dat kan niet. Oh, geweldig, een ram in ontwikkeling. Je gaat anders naar dingen kijken. Je bent door schades en schande wijs geworden, maar ook gewoon door volwassen worden, rijper worden, leeftijd. Er is van alles, maar het kan ook een bepaalde situatie zijn die je ervaart en waardoor je anders kijkt naar dingen. Deze moet ik hebben, het is karma. Karma ligt hier. En je krijgt een negatief advies van een vriend of een familielid. Kan ook van een geliefde zijn, een partner. Maar je trekt je daar niks van aan. Ik heb het gevoel dat je te maken hebt met mensen om je heen die kunnen jou ook niet volgen in jouw transitie. Je maakt een verandering door. Je maakt een verandering door. Ik heb zelfs het gevoel dat er hier iemand is die misschien wel een totaal andere kleding gaat dragen. Of misschien ga je wel een politieke kleur aanhangen. Die totaal niet was wat je altijd deed. Er is hier een ram die niet meer gaat doen wat hij of zij, man of vrouw, altijd al deed. Je waagt een sprong uiteindelijk, maar je gaat eerst voelen aan het water of het niet te koud is. Er ligt hier karma. Er is een ram die iets op zijn bordje krijgt, zijn of haar bordje. Je krijgt iets met een boemerang terug. Het kan heel goed deze situatie zijn dat je op een of andere manier, ja, dat het je gegeven is om een omslag te maken. Waarom heb ik toch het gevoel dat het ook te maken heeft met vroeger, dat er iets is wat je ooit hebt aangeraakt en wat je hebt laten liggen en dat je dat weer op gaat pakken? Maar je bent ouder geworden. Je bent ouder geworden, maar wel meer meester over jezelf. Meester over jezelf. Ik denk dat dit ook met die karma te maken heeft.
Je gaat loskomen uit een karmisch leven, karmische ervaringen. Je gaat ergens uitbreken. Wauw, wat is er nog meer voor de ram? Je krijgt veel meer spirituele liefde voor jezelf. En dat komt omdat je de dingen anders ziet. Kijk nou eens. Volgens mij had ik het net ergens ook over liefde, over iemand die misschien iets aangaat, dat je cold feet hebt, hè? Cold feet, hoe zeg je dat? Angst. Misschien sta je wel voor een huwelijk. Volgens mij heb ik het net gezegd, maar ik weet het niet meer. Want ik ga zo op in de reading en alles komt van boven. Dit is ongelooflijk. Er liggen hier wedding vows. Nou hoeft het niet voor jouzelf te zijn. Maar toch heb ik het gevoel dat er iemand heel erg mee te maken heeft. Misschien is dit wel. Misschien ga jij iemand ten huwelijk vragen. Of je nou een man bent of een vrouw. Een relatie tussen een man en een man. Of een vrouw en een vrouw en een vrouw en een man. Of ga je iemand stimuleren om vooral een commitment aan te gaan. Dit heeft zo te maken met dat cold feet. Iemand die de bibbers krijgt. Maar wel al de plannen heeft. Ah, dit is echt. Ga je met een spirituele liefde trouwen? Iemand die je hebt ontmoet in een spiritueel leven. Een spirituele groep, club, retraite. Een workshop misschien. Er ligt ook iets met een nieuw huis. Een nieuwe attitude. Schoonmaken. Het stoepje schoonmaken. De rode loper misschien wel voor jezelf ook uitleggen. Ah, het zou zo goed een oudere ram kunnen zijn die nog deze keuze gaat maken om de komende 20 of 10 jaar in een ander leven te zitten. Ik vind het fantastisch. Maar nogmaals, het kan ook over werk gaan, maar er liggen hier wedding vows. Zijn die van jou, Ram? Heb je cold feet? Of ben jij de ceremoniemeester van een feest of van een goede vriend of vriendin? Als deze kaart in een legging komt, dan ben ik nooit zo stellig over dat het een huwelijk moet zijn. Maar ik kan bijna de ringen van de kaart afpakken. Nu, op dit moment, in deze reading, in deze energie. En met mijn intuïtie heb ik nog nooit gevoeld. Ik kan bijna de ringen van de kaart pakken om ze aan te geven. Aan degene die gaat trouwen. Het voelt heel erg. Ja. Laat het me weten. Ik ga naar de magische wegwijzer. Spirituele liefde, vooral voor jezelf. Maar het kan heel goed zijn dat er hier een verbinding gaat ontstaan tussen twee mensen die elkaar in spirituele liefde hebben ontmoet. En trouwen, hè, wedding vows, ik voel ringen. Zijn het verlovingsringen, vriendschapsringen of wordt er werkelijk getrouwd? Ik heb het gevoel van wel. Ik heb het gevoel van wel. Iemand durft de stap te zetten ergens naartoe. En natuurlijk, dat geldt niet voor alle rammen dat het hierover gaat. Het kan ook over werk gaan. Dat je gewoon totaal het roer gaat omgooien. Weggaat uit een management. Weggaat uit een kantoor. En iets gaat creëren met je handen. Deze moet eruit. Luisteren. Misschien ben je wel 53. Luisteren. Ik ben heel benieuwd. Het is prachtig. Het is zo prachtig. Een ram die echt aan het uitbreken is. Uit een patroon. Uit een onder moeders juk vandaan. En dat bedoel ik niet letterlijk. Dat hoeft helemaal niet. Het kan, hè? Het kan dat je onder moeders juk zat. Maar ik bedoel daar ook mee dat het lijkt alsof je ergens los van komt, dat je dingen gaat loslaten. En dat kan ook te maken hebben met afhankelijkheid. Dat je nu de stap waagt om de wijde wereld in te trekken.
alleen vrij zijn, vrijheid zoeken, de master worden over jezelf in plaats van onder het juk zitten van iemand. Even kijken. Ik vind het heel bijzonder. Een open hart zal de boodschap horen. Wanneer deze kaart verschijnt, word je er aan herinnerd dat er een tijd is om je mond open te doen en een moment om je mond te houden. Nu is het een moment om te luisteren. Geef niet alleen aandacht aan wat er wordt gezegd, maar ook aan wat er niet wordt gezegd. Want de onderliggende boodschap is niet altijd duidelijk. Luister met je hart, niet met alleen je oren. En het zal je helder worden. Wanneer je de kaart luisteren krijgt, is dat namelijk een teken van geluk. En verzekert hij je van een beter begrip van je omstandigheden. Deze kaart betekent ook, heb je het gevoel dat er niet naar je wordt geluisterd? Dat waar jij behoefte aan hebt niet nodig is, dat jouw lied niet zal worden gezongen? Nu is het tijd om je boodschap aan de wereld te geven. Spreek. Het is tijd dat je je stem laat horen via jouw invloedssfeer. Dit is het moment om te zeggen wat je meent en om te vragen wat je wilt. Er is hier heel duidelijk een ram die is aan het... Nou, die is echt uit een cocon aan het springen. Je bent je eigen master. The master's voice. Laat hem horen. Laat hem horen. Je bent belangrijk ook voor anderen. En het heeft echt te maken met wakker worden. Met wakker worden. Je komt uit een patroon, uit de manier waarop je hebt geleefd, waarop je ook de dingen hebt geconditioneerdheid, de dingen die je aangeleerd hebt gekregen, de dingen die je jezelf hebt aangeleerd, de karma die op je pad is gekomen en dat je daaruit gaat breken, dat al die karmische momenten dat het voorbij is, dat alles zeg maar is opgelost. Oh, ik voel zoveel schoon, letterlijk een stoepje schoon, letterlijk schoon, schone mind. Ik ga verder met lezen. In omgekeerde positie heeft de kaart luisteren ook een andere betekenis. Hij laat je jezelf afvragen of je weigert naar een ander te luisteren, er de voorkeur aan geeft om te horen wat je wilt in plaats van te horen wat er wordt gezegd. Dit heeft nu in deze legging te maken met deze kaart. Er komt een negatief advies. Er is hier een vriend of een familielid dat zich ergens bemoeit. Ik heb niet het gevoel dat je de mening echt gevraagd hebt, maar je wil de mening wel horen. Maar het trekt je toch weer een stukje naar beneden. Er is iemand die jou ergens voor wil behoeden. Er is iemand die ergens jou voor wil behoeden. Terwijl je zo'n enorme spurt maakt in je leven. Luister er maar naar. Ik ga nog even afmaken. Het is nu tijd om niet langer te ontkennen. Omgekeerd zorgt deze kaart altijd voor vrijheid als je het advies ter harte neemt. De kaart lacht niet. Andersom. Ik lees altijd de twee delen voor, zodat je zelf kunt kijken wat resoneert voor jou op dit moment in jouw situatie. Maar ik heb het gevoel dat je het advies, dat je iemand wel bedankt voor advies, maar dat je gelukkig bij je eigen manier blijft om uit je comfortzone te komen, om een patroon te doorbreken. Waarom heb ik toch ook het gevoel dat er hier een ram is die heel lang iets heeft afgehouden? En dat kan zijn een bepaalde baan, maar het kan ook zijn liefde. Dat je je niet wilde binden, dat je jezelf niet goed genoeg vond en dat je nu wel ergens voor te porren bent. En dat cold feet is. Die angst van tevoren van, ga ik dat doen? Ga ik dat echt doen? Luister naar je hart. Luister naar je hart. Maar je bent er rijp voor. Het is een lange reading geworden. Je bent er rijp voor. Je bent zo ongelooflijk gegroeid. Ik heb het gevoel dat dit een ram is die op latere leeftijd iets gaat doen. Waar je vroeger wel van gedroomd hebt of over nagedacht hebt,
maar waarvan je het eigenlijk met alles wat er gebeurde in je leven niet hebt gedaan. Je hebt jezelf ergens ook daarin in geremd, maar nu is de tijd rijp. Huisje, boompje, beestje. Succes!